Ja, jongens, ik verstop me even. We hebben zoveel zieke progressie aan de base. We zijn aan het uitbreiden en het zuigt echt veel te veel tijd. Maar dan heb je ook wat. We zijn nog niet klaar natuurlijk, maar we merken dat we gewoon... Dat de opnames zoveel langer duren omdat we alleen maar bezig zijn met... Oh man, wat nou als we dit zouden doen, dat zouden doen. Maar voor nu, de grote reveal van wat we nu hebben. Ja, nee, dit is het nu. Het ziet er nog niet heel bijzonder uit natuurlijk, maar voor ons is het best wel dik voor als je dan die brug oploopt. En dan die textures op die vloeren, jongen. Echt vet, die deur is ziek. Kijk, die torens gaan we nog overal maken. Jamie zei al, ziet er graag meer een soort van Arabisch uit, maar dat is ook al een klein beetje. Hier hebben we een extra uitsparing op de tower met daar een soort van skybridge. Hier gaan we dus ook zo'n tower maken op deze drie. Hier natuurlijk ook. En even kijken. Hier natuurlijk ook. Er kunnen nog heel veel designs toevoegen, want die dingen daarboven bijvoorbeeld zijn ook heel ziek. Kijk hier. Zo, wow, viking, jongen. In ieder geval, hier hebben we overzicht, kunnen we schieten. Dat komen we dan dus op elke hoek komt dat wel. Je moet nog een dak op, denk ik. Al hoeft het niet per se, maar misschien wel. Een dak op? Ja, weet ik niet. Of gewoon een randje kan ook. Ja, ik zou gewoon zo'n kwade walrand misschien nog meemaken. Dat is op zich wel dik, denk ik. Ja, ik wilde origineel echt een roof doen, maar hebben we in principe met die torens niet per se nodig. Nee. Ik denk dat het raar wordt eigenlijk. Nee. Denk ik niet. Ja, tenzij we de torens nog hoger maken dan een wal ertussen. Maar ik denk dat dat alleen maar hoofdpijn is. Ja, ik denk niet dat het... Ja, laten we gewoon beginnen met de torens en dan kijken we daarna wel verder. Ja. Ja, de wal heeft Jamie dus ook heel ziek gemaakt, maar dat hebben jullie waarschijnlijk al gezien. Kan je de dubbele balken gewoon overheen lopen. En binnen! Binnen! Oh jongens, look at this. Dit ziet er toch ziek uit, of niet? Zo, ik vind het wel echt heel cool hoor. Gewoon een mooi designtje. Mooi design. Is niet lelijk. Nou ja, dan kunnen we ons oude hok bijna afbreken, denk ik. Of ja, die kunnen we gewoon bewaren als een schapenstal. Hé, hey, een stal, gek! Ja! Ja, maar dan moeten we echt uitbreiden, man. Wil je dit als stal gebruiken? Nee, gewoon ons oude hok. Ja, maar het is zo... Het moet aansluiten, die muren eerst, man. Kijk, hier is nog allemaal open. Dat klopt nog niet. Ja, oké, okay, maar... Maar je wil... Ja, het schaap kun je sowieso binnenzetten, hoor. Ja, ik zou het schaap ook even binnenzetten. Hier. Ja. Ik zorg nog te kijken. Dat is natuurlijk wel mooi en alles hier binnen. Dat is zeker mooi. Alleen. Ja, ja, ja. Waar gaan we de forge neerzetten? Campbenches, al die shit, weet je wel. Ja. Ja, dat is al een heel goed punt. Daar heb ik eigenlijk helemaal niet van nagedacht. Ja, nee. De scheelte forge is best klein. Ja, kut zo. Ja, eigenlijk wil je de forge zo'n bijgebouw bijvoorbeeld. Waar jij nu aan het bouwen bent. We kunnen ook als we een toren doen. We kijken zeg maar hier. Hier hadden we er niet eerder over nagedacht. Zijn de kluizen voor. Maar stel, we doen voor de forge ook gewoon hier in het midden van zijn torentje. Dus dan halen we deze wall weg natuurlijk. Zo. Ja. Oh, op die manier. Ja, we kunnen dan bijvoorbeeld zo en zo. Heb jij ceiling bij toevallig? Nee. Oh, ik wel nog. Wacht. Dan zouden we hier in het midden de forge neer kunnen zetten. Ja, precies. Dat is zo. Ja. Oké, okay, ja. Dat kan op zich. Anders zou ik dit denk ik wel dicht doen. Maar... Oh, laat ik even wat turrets aan de binnenkant neerzetten voordat er iemand binnenkomt. Doe dat, man. Doe dat. Even turretje. Hey, aan de andere kant hebben we ook geen flyers, dus we kunnen door... Oh, nee. Grapplehook. Laat maar. Ja. Ik dacht, we hebben geen flyers, dus we kunnen echt gewoon grapplehook. Of grapplehook. We kunnen gewoon een doorframe als raam doen, weet je wel. Maar nee, helaas. Dat is niet zo heel intelligent, nee. Ik weet even niet meer wat mijn beeld zetten, Bas, qua ramen. Ah, dat is toch lelijk, daar niet van. Oh, jij had toch lampen ophangen, hoor. Van als ik hier gewoon turrets ga ophangen, is dat een idee? Ja, turretlampen! Wat zeg je? Dat is ziek. Wie wil ook ziek is? Nou? Mensen in het ziekenhuis. Sterkte, jongens, beterschap. Ja, sorry. Ja. Ik kan echt niks beter verzinnen. Het is wel gewoon een feit, natuurlijk. Ja, ik was warm. Nou komt de sponsor van de dag. Ja, weet je wat ook ziek is? Nou, jongens, G-Portal, check de link in de beschrijving. G-Portal, die is altijd ziek. G-Portal is een legend. Oh, dude, G-Portal, go. Hebben we troon of zo? Ja, die moeten we nog wel kwijt, inderdaad. Ja, die legend moet wel even zijn plekje weer krijgen. Ja, maar oké. Zal ik de forge gewoon vast hier neerzetten? Want ik wil het eigenlijk wel gewoon. Ja, ik heb nog niet helemaal af, maar we kunnen dat wel gewoon doen. Ja, jongens, we gaan eigenlijk ook even wat sensatie opzoeken, hoor. We zijn lang genoeg lief geweest. Het is tijd voor actie. Al zijn we nog steeds niet... Oh. What the fuck was dat? Dat was ik. Ik schrok me echt kapot, man. Ja, gewoon tijd voor wat actie. Oké, niet snappen alsjeblieft. Oh, hij snapt al niet. Forge heeft er een soort van moeite mee, maar... Ik denk dat hij wel wil uiteindelijk. Past hij zo wel? Ja, hij past. Hij past echt perfect zelfs. Ik weet even dat ik perfect ervoor sta. Zo, kijk eens. Skirt! Is toch perfect, of niet? Hey, dat is wel nice. Oh, dat is best vet zelfs. Ja, alleen hier kun je dan niet... Ja, je moet je alleen een laddertje doen als je dan in de toren wil gaan. Of via het dak. Okay. Maar dat komt wel goed op zich, want we kunnen...
Ja, we kunnen hier gewoon een ceilingje doen, weet je wel. Daar, we daar nog moet meer het probleem niet zijn. Plekken waar we, ik heb nog 4 turrets. Waar zullen we die nog neerzetten? Ik moet in elke hoek of zo nog iets, maar... Elke hoek sowieso. Moet er ook een soort van mooi uitzien, hoor, I guess. Ja, kijk, het is ook even de vraag wat je vond van hoe ik het neer had gezet. Want ik heb hem gewoon even random erop gehangen. Aan de buitenkant dan. Oh, ja, ja. Maar ik dacht aan de binnenkant dat ik er dan nog even 4 plaats. Binnen, ja. Ik, op zich, je kan altijd één... Ja... In een hoekje of zo, weet je, heel cheeky. Maar het ligt ook echt er vanuit welke kant ze toevallig aanvallen. Ja, ik zet ze van nou wel gewoon even in de, gewoon in het midden neer of zo. Ja, dat is cool, man. Zo. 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 En dan zo, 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 zo. Dat is mooi. Dan komt daar een wandelpad. Zo. En dan komt daar een ceiling op. Wacht, die nog dicht. Je ceiling. Ik heb volgens mij geen halve walls meer van die. Ja, misschien nog in de vault, maar... Ik denk nog wel in de val, man. Stuk of 20 of zo. Oké, maar dit is nu in principe ook... Het bouwen, het werkt, maar het werkt ook echt soms te gevoelig, man. Nee, dat... ik dacht aan het begin van Aza dat ik net... Hoor je die muziek ook? Ik wou eigenlijk lijpen ochtendmuziek of zo, man. Oké, dan ligt het niet aan mij. Nee, ik hoorde ook... Ik dacht, wat gaat er gebeuren? Echt alsof de Hunger Games beginnen, weet je wel. Wat, wat wil je van me? Ja. Oké. Ja, ziek. Nee. Nou, is ook weer voorbij. Ja, ja, nou, ja, weet ik niet meer wat ik al zei. Ja, ik ook. Ik ben het vergeten. Ik heb geen flauw idee. Ja. Nou, jongens. Ja, hey, in ieder geval leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Aza. Dus Jamie en ik zijn hier weer aan het grinden. Ik hoop dat je die aflevering van Jamie van gisteren hebt gezien. Dat zal wel ziek zijn. Er is wat fout gegaan. Maar hij komt goed, hij komt goed. Niks aan de hand. Niks aan de hand. En het zou het echt waarderen als je me volgt op Snapchat natuurlijk. En mijn livestream check, want ik stream nu 5 keer in de week live. Ik ben iets met switchen van video naar dat. Geen zorgen, ik stop natuurlijk niet met video. Maar gewoon, het is gewoon voor mijn gezondheid ook wat makkelijker concentreren, zeg maar. En ik heb best wel naar mijn zin en de support is echt insane. Dus ja, het zou top zijn als jullie daaraan willen bijdragen natuurlijk. Gaan we even een heel ziek 2024 livestreamjaar ervan maken. Waarom? Oh, verkeerde knop. Daarom. All makes sense now. Oké. Okay. Ja, ik heb 2 turrets. Ik moet even op die toren fixen. Ik vind het wel vet, man. Ja, echt vet. Vette koket. Ja, dat is wel nice. Ja, alleen de turrets hier op die torens weet ik eigenlijk nog niet echt goed. Trouwens, er zijn geen flyers. We kunnen alles naar onder mikken. Heb je wel een punt, ja. Toch? Ik realiseer wel eens van... Wat zijn we aan het doen? Ja, inderdaad. Ja, die tierenlantijntjes die komen wel. Ik doe nu gewoon even de turrets. Ja, ik vind... Kom op. Zo. Nou, wat mooi. Wat mooi. Tok, tok. En dan deze ook nog even tok. Oké, okay, ziek man. I like it. I really do like it. Ja, zo is even iemand in de kinder gewoon... Ja, ik... Wat wou je zeggen? Ik wilde zeggen, nee, de kont gaan steken. Maar na al jouw zwaardvechtopmerkingen heb ik gewoon niks meer te zeggen. Nee, zullen we iemand gewoon... Zullen we granaten gooien? Jim, ik wil granaten gooien. Zo granaten? Kunnen we gewoon C4 gooien? Ja, en hoeveel C4 hebben we? Heb je... Laten we dat even preppen? Oh, C4 zat. C4 en rockets? Zat, rockets zijn ook even een dingetje, man. Nee, maar daar zijn we te laag level voor, man. Hebben we geen rocket? Kut, nee, dan nog moet steeds. Je echt level 90 of zo. Kut, 87 voor rocket launcher. Ja. Dat is zo kut, want... Dan kunnen we weer niet turrets runnen, want hebben we weer die debris, weet je wel. Ze kunnen... Ja, als de auto turrets zijn, op zich prima hoor, dan is er geen probleem. Ja, die ene die ik in gedachten heb, is wel een cave, man. Dat wel. Ik ga ook even de campbench even binnen neerzetten. Misschien moet ik ook een kruifrits trouwens even binnen neerzetten. En de G-Portal God! Ja, die moet sowieso mee. Ja, pak hem op. Hoi. En een badge. Hoi. Nee, mee. Hij moet eigenlijk een troon hebben, man. Is er een chair of een troon? Er is een wooden chair. Ja, sowieso, maar dat is een houten... Is het niet zo'n dwarven stoel of zo? Ding had vette dingen, toen we dingen... Oh ja, duidelijk. Goed nieuws, man. Thanks voor de update. Nee, Primal Chaos had echt zieke. Kijk, je G-Border God in het midden van alle turrets. Jongens, check het linkje. Krijg korting. Support ons. We zijn vast partner van G-Portal. Oké, waar ga ik de kruis neer, man? Het is wel echt leidjes, gewoon hier denk ik. Cryo floor maken. Zo, dus... wow, ik ben onzichtbaar. Waar ben je? Zie je mij? Nee. Ja. Soms. Oh nee, ze staat. Waar ben jij? Ik hoor jou. Zie je me nu? Oh, je zit in een vault. What the fuck? Yo, dat is ook echt gewoon heel laat. Ja, wacht, hier komt nog een torentje natuurlijk. Nou, ik doe maar gewoon een 4, fuck it. En de campbench, was ook die neer zetten? Ja, ergens tegen de muur, hè? Ik denk hier maar gewoon. Ja, gewoon een zijkantje pakken. Ik pak gewoon een lekker zijkantje, weet je. Nou, ik zie nu pas hoe groen al die shit is op de campbench. Echt, heeft even mogen duren. Hebben we nog heel veel flint toevallig? In mijn stream base. Fuck yeah. Let's go. En spark powder, hoppa. Daar kunnen we het 28 van maken. Nou, lekker. Misschien... Een beetje mantic base erbij, hoppa. Hoppa. Nee, dan moet je echt in mijn stream base zijn, want dat ligt echt veel. Ja. Ah, check. Oké, okay, ik denk dat ik alles heb uitgezocht. Je hebt de C4. Ja, in de fabricator.
Oké. Okay. Oh, fabricator moet ik ook hier binnen neerzetten. Ja, die komt wel. Zo. Oh, ik heb nog 100 flint in mijn tas. Joink. Very nice. Oké, okay, ja. Oh, kut. Ik heb nog heel veel beelddingen bij. Die moet ik hier echt niet kwijtraken. Dat is een beetje zonde. Ja, man. Ja, ik ben in principe... Mijn vlak is heel. We kunnen een bed meenemen. C4. Ja, een wapen. Wat hebben we nodig? Gewoon een bed en C4, toch? Oké, okay. Ja. En de... Ammo. Sick. Dank wel. Ja, ik heb nog een longneck hier. Ik heb een whip. Ik heb bola's. Even zo. Ik moet even wel nieuwe, of even mijn crossbow repairen. Trouwens, wat ik echt veel te weinig doe, dat is gewoon air gebruiken op mijn crossbow. Air gebruiken op je crossbow? Ja, dan kun je gewoon ammo switchen. Oh ja, cool, ja dat niet. Doe ik zeker niet. Nee. Ah, dat doe ik nooit, ja. Nee. Shit. Nee, dat is me inderdaad ooit verteld, maar dat, nee. Dat is niet bijgebleven. Nou, ik heb een beetje hetzelfde. Wat heb ik nodig voor de repair, man? Fiber en wood. Ja, ik kan niet poelen. Leven zo. Ja. Ja, ik moet eigenlijk even reloggen, want dat gaat mij genaaien. Oké, okay, ik ben er weer. G-portal is beter dan nitrado, staat er in mijn beeld. Goh, hoe kan dat? Raar. Oh, zo vreemd. Het is wel waar, jongens. Zeker waar. Je weet hoeveel koppijn we al hebben gehad in de maandtijd. Maar goed. Dus, ik heb... Oh ja, wacht, de crossbow. De crossbow was ik even mee bezig. Ik moet eens turbo repairen. Kijk, crossbow. Neem je een bed mee? Ik had ergens bedden altijd liggen, maar die heb ik denk even gedropt. Of gedropt of in een kast gedaan. Oh, een crossbow met een grapple heb ik. Hier mijn bedje in. Nou, ja, wooden shield mee, gek. Neem je extra vlak mee? Oh, hier is een bed. Ja, half. Ik kijk eerst even wat status is, voordat ik toch alles voor ga bereiden, zeg maar. Ja, dat is wel beter. Ik weet, waar wil je überhaupt heen? Is dat die ene waar we halve damage hebben gedaan? Ja, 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 ja. We hebben die gate niet kapot gegaan. Ik denk dat we daar gewoon de beste kansen hebben nu. Ja, ja. Ik moet even wennen aan die S-plus autodoors, man. Oké. Okay. Zullen we daar nog gewoon checken? Ik ben in principe wel good to go. Oké, okay, ja, ik hoef niks geks... Oh, even mijn scuba flippertjes hier achterlaten. Yeah, yeah. Oké. Okay. Nou, dan gaan we. Gaan we met Tila of gaan we gewoon te voet? Dus kan redelijk te voet op zich. Ja, dat is niet zo ver, hè? Nee. Laten we eerst even kijken wat de bedoeling is. Oh, hier heb ik trouwens nog C4. Oh, ja, doe maar. Doe maar, vind ik lekker. Die. Dankjewel. Blauwe drop, zit ook weer 36 C4 in. Oh, even mijn spyglass activeren. Hallo. Journeyman, Diplodocus. Oh, gast, we moeten echt een grinder fixen, man. Dan krijgen we mega veel resources van die speerbolts. Oh, ja. Ja. Maar of platform saddles die we niet gebruiken, die kippen gelijp. Ja, of we gebruiken de speerbolts voor onze defense, dat kan ook, maar. Ja. Hoezo zijn die zo duur dan, die dingen? Ja, je krijgt er vooral veel. Ja. Oké, okay, laten we eens kijken. Ik heb gewoon Stefan Segal, jongen. Altijd ready voor actie. Ik durf mijn helm verstoppen. Stefan Segal, altijd ready voor actie. Oh, kut. Tot een K. Oh, oh, Maywing, hier, zag je hem? Nee. Jawel, die vloog echt hier echt letterlijk over ons heen. Echt? Ja. We hebben eigenlijk een shotgun, nou kan ik iets doen. Ja, ik ook. We zijn gedetect. Ja, dat, maar de Maywing zit hier oprecht ergens, man. Hij vloog ja, over het water heen. Ik kan smiezen, maar... I don't see shit. Nou, ik zag hem vliegen. Ja, ja, dan begin ik te twijfelen, maar volgens mij zag ik hem echt vliegen. Knal die gate er maar uit, denk ik. En jou de eer. Ik zit nog even te checken voor die Maywing, man. Jij mag het doen. Ik zit hier boven de sniperspot. Nou. Mag jij boom, boom, boom. Pas op voor de turrets. Hebben we een stegeltje trouwens, hè? Ja, weet ik niet. Eerst even kijken wat überhaupt staat hier. Ja, oké. Okay. Als jij hem boomt. Ik word de hele tijd gedetect. Oké, okay. Boom, boom, ja, boom. Stel, we kunnen die snipen. Die luchtalarmen zou toch wel chill zijn. Hey, nou is 165.000 damage. Nice. Ja, dat kan ook, hè. Dat kan ook, weet je. Kan ook gewoon. Even by the way, hè? Ja. We verwachten tot de gateway. Ik zie wel een rek staan in ieder geval. Ja, stel, we kunnen die... 107, shitmail. Oh, slaakhond. Oké. Okay. Wat gebeurt als ik met een shotgun naar binnen schiet? Oh, daar liep iemand, man. Oh, echt? Ja, het wordt wild, het wordt wild. Kut, okay, okay. Ik had hem maar turrets neergezet. Oh, ja, maar je kan ze allemaal het water inlokken. Oh, dat is whistle. Jezus, kijk ze brullen, maat. Onteenigd, ik doe geen damage, maar ik doe geen damage. Ze worden teruggefloten. Oké, okay, daar zit dus iemand binnen. En daar zit zeker iemand binnen, man. Ik denk, die Maywing heb ik niet meer gezien, man. Is dat een giga? Oh, zit hij op deze map? Ik weet niet, maar er staat een big ass unit aan, man. Huh? Dus wanneer zit het hier? Ik hoor een andere wissel, volgens mij wel. Ik hoor ook een andere wissel. Au, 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 au. Ik weet het niet zeker, maar ik heb het idee dat er iemand boven me zit. Boven? Oh ja, dat is een karger. Allemaal doodies, ankies. Ja, daar staat iemand. Boven? Nee, in de tunnel. Ik ping mezelf even. Oh, die kan ik heel goed zien. Au, ik hoor een snipe, man. Ja, van hierboven, denk ik. Er is heel iemand anders die op mij snipe. Ja, ik hoorde hier een fluitje. Hierboven, denk ik, man. Nee, daar. Ja, dat is die ene met die Maywing, man. Die level 100, Baviaan. Ik hoor een fluitje echt heel goed hierboven. Ja, hier, ik 220 meter daarachter. Probeer hem te hitten. Ja, hij blendt zo goed in met de vloer, jongen. Oh nee, wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Oh, ik viel omlaag. Ja, dit is heel iemand anders, man.
Ik heb hem gehit. Oh, hij mij ook. Oh, ik doe 5 damage op hem maar, man. Goed armor. Hij zit daar achter die steen. Ja, ik kan alleen aimen en arcus. Blaffen. Hoe zeg ik het koud hier, man? Als is dit nou weer? Oh, hij heeft fabricated of heeft een damper erop? Ja, dat zal wel. Ja, ik weet, hoe heet die van jou? Hoe heet jouw gastje? Ja, ik weet niet. Ik kan... Die van mij heet MC Taf, nog iets. Hoe heet die tribe waar we zijn? MC Taf, dat is, heeft hij 500 HP? Ja. Ja, dat is die level 100, man. Kut. Maar dat is heel iemand anders dan. Ja, dat is heel iemand anders. Die woont daarboven op die vliegende mega. Niet vliegende eiland, die berg daar. Die is super groot, die beest. Maar is het echt wij tegen... Tegen alles of zo. Ik bedoel, al die gekke namen die zitten altijd bij elkaar te swarmen. Ja, ik weet niet zo goed wat er gebeurt, eerlijk gezegd. Ja, wat ik nu doe is echt een hopeloze battle, maar ik kan ze een beetje... Ja, ik kan hem even voor B houden. Op Michael B houden. Ja, daar staat wel iemand binnen, man. Ja, ik ga kijken of ik een move kan maken, maar dat is wel heel risky. En daar staan heel veel dino's hier binnen. Ik wil kijken of ik hem kan flanken, maar hij is nu hetzelfde aan het doen. Waar ben jij? Die kun je pingen? Dat ben ik niet. Ik ben hier. Oh, ja, wacht. Daar, nee, dat ben ik niet. Ik ben bovenop de rand. Hij komt naar mij gegrappeld. Oké. Ben ik daar niet? Weet ik niet, man. Ja, ik hoor geluiden echt heel raar. Ik zie hem niet meer even. Kut, dan ben ik hem kwijt. Hij is bij me. Oké. Ik ben hier, ik hoor hem lopen. Oh, daar ben jij. Goeie explosie. Ik heb het idee dat hij me probeert te flanken, zeg maar. Soms hoor je ook je vlak en denk je echt dat je me anders wil lopen, man. Ja, ik zou boven jou, maar... Oké. Jojo, laten we even deze... Gewoon een zweepje. Want die bolas gaan... Hij zat er vastgebolen, of niet? Oké. Ja, volgens mij probeerde hij me te flanken, hoor, maar... Ja, op zich, ik hoor een greppel, Ja, die geluiden die kloppen voor geen kant, man. Oh, ik hoor hem je vallen. Ja, hieronder. Ik heb hem gepinkt. Als ik hem vast heb, houden dan... Ik heb hem gepinkt, Ja, met z'n tweeën moet wel lukken, man. Ja, laat hem hunten. Oh, hij is daar naartoe, op de grond. Ja, die kant op. Ik zag hem ergens lopen. Daar ben jij. Dat is een dodo. Fuck, ja, hij is deze kant op gerend, maar hij is zo snel. Ik hoor hem Fluit jij of? Nee, ook al gesniped. Hij zit daar al, man. Hij zit daar in het veld. Op mijn ping. Oh, ja. Daar zit een Maywing erbij. Ja, nee, die vliegt er weer weg. Ja, Maywing ook. Ah, fuck. 217 damage. Ja, Maywing is sowieso niet te doen. Die bellyflop gaat me ook keihard naar. Kijk hoe snel dat ding is, man. Ja, dat is echt niet normaal. Maywing kun je niet bolen, hè? Nee, kan niet. Nee, kan niet. Heb je niks aan. Ja, laat maar zitten. Ja, Maywing ga ik echt niet aan beginnen, man, want dat is echt suicide. Nee, daar heb ik helemaal geen zin in zo'n fight. Ja, maar als die er is, dan kunnen we eigenlijk gewoon geen zak. Nee. Maar ik vraag me af waarom die hier aan het kutten was. Staan er nog turrets daarvoor bij de deur, of niet? Ja, dat wil ik eens even kijken, maar ik hoor weer een grapple hier. Ben jij bij mij in de buurt toevallig? Ja, ik ben boven je, 1, 2, 3. Ik zie dat 3 staan. Ja? Maar ja, ook dus een dikke gagar en daar loopt ook nog iemand, dus... Kunnen die parasaurus snipen op een afstandje? Als jij daar een wapen voor hebt. Kut, ik ben dood aan het vriezen zelfs. Ja, daar heb ik ook last van. Fuck, man. Ja, met Bruce ook al. Oh. Auw. Ja, dit is wel lastig, man. De angle is zeg maar... Ja, ook Stego tegen Karga, weet je wel. Dus... Oh, ik word gesniped. Ja, ik ga denk ik dood als het zo doorgaat. Die Maywing guy, die zit gewoon ergens random de hele tijd, man. Ja, ik zie hem. Hij zit nu daarachter. Daar zit hij op de rand. Jongen. Maar met het doodvriezen, zeg maar. Ja, dat is vervelend. Oh, ja, die moet mij nou wel zien, toch? Kan de Maywing misschien wel weten. Hou hem bezig. Misschien kan ik hem heel sneaky in die rug pakken. Dat zou ziek zijn. Dat zou heel ziek zijn. Ja, ik probeer hem bezig te houden. Ik heb de Maywing ingegeerd. Heb je hem? Nee. Dat is een Sable Tool, man. Oké, ik heb hem wel in zicht. Ik heb hem in zicht. Hij moet even stil gaan staan. Hij gaat op die Maywing zitten, maat. Ik heb heel weinig HP. Dat is een beetje kut. Oh, hij komt richting mij. Kut. Ja, ik ben blijkbaar broken bones, man. Ik heb blijkbaar broken bones. Maar HP declined echt snel. Zit ik echt vast in een klein randje? Oh nee. Kun je grappelen? Ik zei het in jouw video. Van als je actie hebt, dat arc gewoon 60% slechter werken. Hey, maar mijn HP gaat nu drastisch zakken, man. Ik zit in een bosje naast een Maywing, man. Hier is hij. Kun je pingen? Ja, wacht. Nee, hoe was die mis? Ping. Oh, god, hoe was die mis, man? Godverre. Oh, ik zie hem. Oh my god, dat is echt... Oh my god! Hij stapt af. Ja, hij staat er op dat plein, jongen. Ja, als je hem één keer even kan bolen en dan met z'n tweeën er volop kan sprinten, jongen. Ja, dat sloeg echt helemaal nergens op. Die had gewoon raar moeten zijn. En dan heb je hem helemaal gelokt en dan gooi je hem, zet hij een stapje naar rechts. Want dat was ook gewoon in de rug, weet je. Dan zag hij helemaal niet. Nee. Ja, ik zou hem heel graag uit willen schakelen, man. Heel graag. Gewoon die Maywing blaffen gewoon. Hij komt eraan, hij komt er niet aan. Waar zit jij nu? Wacht, ik durf mijn pin. Ik zit naast hem, man.
Is je daar in het midden? Oh, is dat aan de andere kant nog? Hij kan zeg maar dat één op of... Ja, hij moet niet op die Maywing gaan vechten. Dan... Ik kan dan naar mij toe lokken misschien. Ja, hij vliegt alweer. Schiet hem al gewoon. Misschien dat hij dan naar me toe komt. Hij landt nu op mij. Ik heb al eerder mensen met een Maywing echt vies hard gepakt. Zit hij op de pilaar? Dat kan haast niet, hè? Okay. Ja, maar dit is... je raakt hem één keer. Je bent in de buurt, dan stapt hij op en is hij weer aan de andere kant van de map, man. Ja, hij moet even het gevoel hebben dat hij veilig is ofzo. We kunnen ook geen cryo uitgooien voor zijn bekken. Dat is gewoon allemaal klaar. Ja, oké, maar we kunnen eigenlijk gewoon niks in deze raid nu betekenen. Ja, kan wel, maar dan moeten we even iets meer voorbereiden. Een paar turretjes ook neerzetten en zo. Ja, turret kunnen ze wel zo. Alleen daar kun je niet echt bouwen, man. Dan, misschien een raft op dat water? Ja, maar kan wel spam op... Hey, dat is een andere mee. Dat is een andere. Dat is een groene. Ja, dat is 100% een andere, man. Jongen. Nog een Maywing. Waarom hebben wij geen Maywings, man? En jij daar? Ben jij dat? Waar? Ik ben dit. Oh, oké. Okay. Ik zie daar iemand sprinten. Oh, sprinten? Ja, volgens mij wel. Waar? Zit laag? Ja, hij grappelt naar boven. Daar. Dat is Mac Fart, is dat. MC Fart. Hij wil naar die pilaar toe, man. Hij wil waar ik zit. Hij wil de sniper spot hebben. Ah, ja, ja. Ik zit naast. Oh, dat was zo close! Als hij hier naar boven komt, kan ik hem grappelen. Hij komt naar boven, man. Joink! Okay. Got him! Nice! Pak hem. Nice. Pak hem. Oh, hij gaat omlaag. Niet cool. Ja, ik moet hem... Pak achter hem aan. Oh, ik word echt gebeamd, ouwe. Hij zit gegrappeld. Mijn broek is kapot. Dus weer kun je gewoon grapple en parachute. Dat is echt een scam. Hij gaat naar onze base. Oh, als hij iets naar rechts zou gaan. Ik zie gewoon niks door mijn parachute. Oh, Ark echt is gemaakt om je gewoon... Oh, hij gaat echt rechte base in. Oh, ja, op zich. Ik heb hem geen hit. Ja, hij heeft zieke armen, man. Hij valt. Oh, kom op, alsjeblieft. Oh, nee, hij grappelt op de boom. Ah, ja, daar is hij nog in de lucht. Missen die Maywing guy, of wat? Ik weet niet. Dit is, we moeten hem gewoon weer opvangen met die bola, man. Even serieus. Ja, kut. Ja, ja. Ouwe, dat je kan parachuten met een bola, vind ik echt... Ja. Echt dikke strijd. Ja, ik heb ook gewoon letterlijk de hele tijd dat touwtje van mijn parachute in... Maar mijn legs zijn nu kapot, man. En mijn dingen. Ja, hij rent. Hij rent. Ja, ik zie hem daar ergens. Parachute terug weer. Ja, ik moet even andere vlakken halen. Naar onze base. Ben jij dat? Nee, dat is een andere parachute. Ja, er zit iemand voor de base. Ik op de ballista gek, knal ik hem neer. Nee, hij rent weg. Good, ik hoop man. Dat ik snellere movement speed heb dan hem. Ja, dan kun je echt in zijn spoor lopen en gewoon bollen. Ja, ik kan het best, als ik 7 wil spelen, gewoon best even een vlak fixen. Waar is hij? Alhoewel, ik had al meer gefixt, ik kan gewoon switchen. Hij moet mij in één keer hebben, die Rex. Ja, ik weet niet waar die heen is gerend, man. Ding wil niet repair. Ja, maar dit is taai, man. Dat is echt... Oh, ik ben vies geheidshot. What the fuck? Ben je dood? Nee, ik leef nog, maar ik ben wel vies geheidshot. Oh, tiran stond hij. Ja, hij zit ook dichtbij, man. Mijn vlak is weer intact. Het is ook al zo lastig om te vechten zonder madbroers, man. Nou, even snel die gator bij die andere. Oké, ik ben back in business. Ja, ik heb ook niks aan een dino nu, hè. Ja, ik kan Tila, maar als hij echt rondgaat, dan heeft dat geen zin. Met zijn Maywing. Nee, okay, als je hem ziet, ping maar even, want ik ben nu buiten gate. Ah, het open veld is super tricky, man. Ik word hier zo vaak gepakt. Waar ben jij? Ben je bij die base? Ik ben bij die base. Ik knal even die buitenste gate eruit. Zo, trouwens, ik ga die raptor meenemen. Even, die micro-raptor. Oh, daar kan je misschien iets mee. Dat is smerig, jongen. Als die dan op me afkomt en ik gooi hem uit, dat is echt. Dan voel je je zo kut, jongen. Dat is echt gewoon, en dan een bola erop. Poeh. Dan ben je gestunt, ja. Veel mensen verwachten dat ook niet, dus als dat goed gaat, dan is dat echt een zieke move. Dus nou kijken, Oviraptors nog geen eieren, ik weet niet of die goed hebben staan. Waar is die Maywing dan heen? Ja, er zijn wel dus twee, eentje zegt... Oh, ik vind onze base al ziek, man, dat voelt echt heel cool. Ja, nice. Oké, okay, jij moet op... Behavior... Gewoon aggressive, denk ik, hè? Ja... Denk het, man, ik weet niet. Oké, okay, ik ben weer buiten. Ik zie ze niet. Nee, raar, man. Ik hoor ook niks, ik zie niks. Ja, ik moet zeggen, horen en Ark is sowieso een beetje overrated. Maar ik ga je gewoon dood door iets wat je totaal niet hoort of voelt aankomen. Ja, die ene staat nog steeds in het midden van de grot. Auw, ik ben gesnijd, man. Is het waar? Hoog, laag? Weet ik niet. Kan een Michael Raptor van de Maywing afhalen? Ja, nee, toch? Huh? Ja, toch? Weet ik niet. Volgens mij stunt hier van je dino's af, normaal gesproken. Ik hoor hier een Jenny, man. Is die van jou? Nee. Nee, hier, letterlijk hier. Ah. Mijn broek is weer kapot. Hij heeft hier een mini-fop of zo, man. Met turrets ook. Ik heb het opgeblazen. Nou, nog niet, maar ik heb het opgeblazen. Zat er nou een turret binnen? Of oh, ik ben een keer bovenlaat. Oh, nee. Oh. Ik ben alles kwijt. Oeh, mijn god. Ik weet niet waar je was. Was je voor die deur? Ja, naar boven gegaan. Hier ligt niks. Ik wist niet dat ik daar zat. Kutsch. Nee, maar dat is heel vaak, want je hoort echt niks. Zit je boven op een platform? Ja, boven die base zat ik. Kut, man. Ja, ik hoor. Hij is hier.
Ik heb de micro... Oh, wat gaat hij dan vluchten? Ik wil mijn ding erop afgooien. Hij is sneller, man. Hij heeft veel meer movement speed. Ik heb hem gewoon laat. Kill him, please. Ah, hij gaat niet neer. Ik shotgun hem echt voor het leven, maar... Kill him, please. Ja. Wat? Hij is niet dood. Hij is niet dood te krijgen. Hij is echt niet dood te krijgen. Hij doet alleen maar nul damage, man. Alleen maar... Oh, ik word in mijn rug gepakt. Ik ga dood. Ik ga dood. Oh, nee. Ik ga dood. Ik ga dood. Ik ga zwaar dood. Oh, daar loopt hij. Hij ging niet eens dood door mijn C4, hè? Hij is half AP. Nee. Hij is half AP. Hoeveel AP? Ah ja, half. Hij rent daar. Ja, ik heb niks. Oh, dat was zo kut, man. Oh. Hij kan zo ook nog dood worden gesniped. Oh, nee, joh. What the fuck? Ik heb wel de Microraptor op hem gekild. Met de C4. What the fuck, ouwe. Ja, mijn shotgun deed niks als een armor. Hij heeft sowieso goed armor. Hij is wel veel pieces kwijt. Moet wel. Kut, man. Dit kostte me echt alles. Mijn shotgun deed ook alleen maar 0-0-0. Waarom is alles hier? Oh, kut, jongens. Ja, ik heb een parachute en de bola en een shardy, maar dat is het ook. Ja. Een halve vlak. Gast, hij tankte 2 C4, een shotgun clip. Tankte die 2 C4? Ja, echt raar, jongen. Ik zweer. Hij zat gebola'd, ik had de Raptor erbij. Nou, ik dacht shotgun, weet je, hij kon mij ook sprayen natuurlijk. Shotgun deed echt te weinig. En ik heb maar gewoon C4 onder zijn voet gelegd. Geëxplode. Microraptor ging neer, hij heeft half AP. Daar mis wel wat armor pieces, maar nog ineens alles. C4 hoor, leven. Ja, echt jongen, echt. Echt niet normaal. Dit voelt echt onmogelijk. Ik zou toch, zeg maar, ik begin haast te twijfelen in mijn arc skills, zeg maar. Godverdomme, ja, man, mijn hart klopt, jongen. Ik had gewoon wraak kunnen nemen. Ik had gewoon al de spullen terug kunnen pakken. Hij is wel echt laag, maar... Ik weet niet waar die nu is. Ik denk dat ik maar gewoon een flopje ga voorbereiden, eerlijk gezegd. Dat is misschien geen slecht idee, inderdaad. De big guns. Ja, ik ga nog even één plek checken. Ik denk dat die ondertussen al safe weg is, maar... Ja. Ik weet niet of je nog armor hebt, kun je meerennen? Alles is bijna kapot, zeg maar. En waarom staat ook alles hier trouwens? Helemaal kut. Ik kan meerennen, ik heb ook geen grapple, man. Nee, oké. Okay. Ja, alles staat ook voor de gate. Super irritant. Maar ik kan meerennen zonder grapple. Alleen, ja. Ja, als je een bolletje hebt, is voldoende. Ja, ik denk niet dat hij er nog is, hoor. Maar hij vluchtte weg richting een bepaalde plek. Maar ik denk dat daar dan misschien zijn meewing stond of zo. Hij was bij dit water, zeg maar. Killer X. Ja. Ja. Ja, ik heb ondertussen mijn armor al gerepaired. Ja, hij was hier naartoe gevlucht, maar... Let's go, man. En die anderen, ja, die werken sowieso op een of andere manier samen, man. Want ik werd ook nog in mijn rug gepakt. Daarom moest ik ook echt weg daar. Ze waren weer 2 tegen 1. Ah, scheisse! Nou, jongens, we gaan denk ik even vol bij Jamie's aflevering. Check die zeker. Nogmaals, check mijn livestreams. Ik ben... Oh, schiet jij? Tering. Ja, dan ik. 150, gast. Oh, echt? Ja, wel trash stats, maar... Ah, oké, okay, laat me zitten. Ja, check het even allemaal. Volg me op Snapchat. Like de video natuurlijk. Check Jamie. En Twitch. Livestreams. Oké, okay. Ja. Yo, tot dan, hè. Tot morgen bij Jamie.